is een gigantische verrassing voor ons. Dat je in één keer als vreemde vogel even een jaartje als het ware ertussenuit ging. Maar ertussenuit was het niet. Maar goed, Kees ging even als prins een jaar gigantische tegenaan met die hele feesttent zoals die hier is. Is echt geweldig geweest. Zijn we apen trots op. En zo trots als we zijn en waren dat jij prins werd, zo blij zijn wij dat jij weer terugkomt bij de Vreemde Vogels. Ik was net even bang toen Walter zei van de versierselen, die gaan we weghalen. Daar heb ik ook uit de versierselen weghalen. Maar de mooiste versierselen, die staan nog naast je, Ellen en Marja. Jullie hebben het fantastisch gedaan. Dat mag wel een applausje maken. Dan ga ik het verder niet langer maken als nodig is. We hebben namens de Vreemde Vogels hebben een lied gemaakt. En op een manier eigenlijk zoals Kees het zelf ook zou doen en ook gedaan heeft nu. Hè, een openingslied en een slotlied om iedereen te bedanken. Maar zo hebben wij ook een lied in elkaar geflanst. Waarvan ik denk van nou dat hoort er echt bij. En dat is een super dank voor Kees, Maya en Ellen. De Oost-Duitse trio in de volle maat. Daarachter staan de vogels met de masker op. De spuilers en de bokkers die staan weer achterop. En we dansen en we zingen en we lachen allemaal. Omdat de Kees-Amalia nog bestaat. Zing in de zaal.